zijn van het huisartsenteam. En wij gaan 175 kilometer fietsen. Geweldige tocht. We hebben met weer ontzettend geluk gehad volgens mij. De berichten waren helemaal niet zo goed. Maar prachtig weer, heerlijk genoten, mooie heuvels. De organisatie is goed, goede voorzieningen, lekker gegeten, perfect. Topdag. Het was een toptocht met topweer en toporganisatie. Dankjewel. Hartstikke mooi natuurlijk in Limburg en heerlijk weer erbij. Dus ja, ging hartstikke goed. I enjoyed it very much. Heerlijk, lekker van die berg afgegleden. Net niet tegen de boom aangeknald. De eerste 10 kilometer was echt zwaarder dan vorig jaar. Maar de rest viel reuze mee. Het was je eerste keer, hè? Ja. Gaan we nog een keer? Ja, en dan nog verder. We drinken even een biertje en dan doen we het nog een keer. Goed, hè?